Zo bijzonder vinden ze het. Een dag mei in de wijnen van afvalverwerker Omrin, die van gemeenten en hulpverleners. De chauffeurs en de organisatie, elke keer werken er vrijwillig om bij. Want het doel is een leuke dag. En hoe is het? Ja, beter. Ja, goed. Leuk? Ja, ik wil graag even rijden. Ja, wat vind je er zo leuk hoor? Maar de hele rit. En dat vond ik prachtig. Nou, heel veel cliënten hebben natuurlijk niet zo heel veel om te doen, dus zo'n dagje uit, dat is natuurlijk prachtig en het kost amper wat, dus want alles wordt bijna gesponsord, gewoon super. 84 wijnen rieden in de stoet mei. Ze rieden toch een part van de provincie. Het is de derde keer dat Omrin en Talent dit zou organiseren. Zodra wij weer beginnen met de voorbereidingen staan de eerste al bij ons op het kantoor van Mag ik weer mee. Dus dat is al in januari. Dus dat gaat dan tot en met nu. Komen ze regelmatig vragen hoe het is en wanneer hoe het komt en of ze mee kunnen. Wat vies je nou van in zo'n grote wijn? Leuk. Maar super. Geweldig. Ja. Maar wat vies je zo leuk hoor? Oh, nou de vraag, waar is dit? Super.